Mi país da lugar chiquito con una historia rico. Ik dacht als kleinkind serieus dat mijn moeder een koningin was. Vet, hè? Dat dacht ik. Ik dacht, we zijn superrijk. Mijn moeder is een koningin en we wonen in een paleis. Dat dacht ik heel lang. En dat komt ook omdat heel vaak als we naar buiten liepen, was er een buurman en die riep naar ons: hé, hey, ga terug naar je eigen land. Dacht ik, vet, we hebben gewoon een eigen land. The brightening up, oh, even your darkest night. Oh, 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 you just come. Toen ik mama mijn broek heb laten zien, heeft ze gezegd dat ik van nu af aan moet oppassen met jongens. Daar heeft ze me een luier gegeven. Heeft ze me geweest hoe ik het moet vouwen, eerst in een driehoek en dan schuin zijn en dan in mijn broek zetten en daarna wassen en aan de waslijn hangen. Na toen zijn tante Gusta en tante Erna gekomen. Na toen ze die luier aan de waslijn zagen hangen, hebben ze gezegd: is er een baby hier? Gewoon om me te plagen. Maar ze hebben me wel geld gegeven. En van mama heb ik ook een cadeautje gekregen, een sieraad van goud, 18 karaat. Een speld, een veiligheidsspeld. Si estás timado y ya votan vestirme, canta conmigo. Al die verschillende bevolkingsgroepen in Suriname, als we één ding tegen elkaar kunnen zeggen, is het Milobini Hamtoke Chaila. Mijn eerste liefde was een Indonesische jongen, toch? Aan de Toetonnelaan. En nog niet van zijn vader. En ze hadden een winkel. Dus iedere keer ging ik iets kopen in ons pindakaas. Sabi toch? Het is niks geworden. Dus ja, het is zo'n fijne relatie. En, ja, ik denk dat het geheim van onze relatie is toch wel het feit dat hij net als ik ook een allochtoon is. En ik weet, dat klinkt raar, maar dan begrijp je elkaars cultuur toch makkelijker of zo. Hij is Limburger.